een vrouwtje Olijve en Irma Sibom in het onderwijsleven zitten. Ik ben betrokken geweest bij deze school. En juf Irma, 40 jaar in het onderwijs en ze gaan nu beide met pensioen. Dus 4 hè, erbij. 44. 44. Nou, kijk. En beide werden gewoon bij de Beukers. Omdat Beukers nog zo onbevangen binnen en nog net beïnvloed binnen door allerlei dingen om hen heen. En ze binnen zat ze binnen. En als je daar naar sjoggen, dan zie je een hele protte talenten bij bent. En daar kun je dan wel mooi op verder gaan om dat alle grote band te helpen. Begin denk ik, hier is de Beukerskwal. Ik ben nou echt begonnen met de Beukerskwallen. En toen werd het dus de basiskwallen. En toen waren we wel een beetje bang, jongens, als we maar net te volgen dan de kant van groep 3 op. En dat leren belangrijker wordt als biatje. En zo is het uiteindelijk wel een beetje gegaan. Ik heb wel altijd geprobeerd om daar een beetje de tussenweg in te vinden. Maar ja, biatje is nog steeds belangrijk. Ik ben leren ontzettend vol van mijn koor en van biatje. Nou ja, Ben Blue die altijd verwonderen. En Ben vinden op die leeftijd vindt squallen zo mooi. En ze kisten zo mooi pakken. En ik hoop dat ze op een plezierige manier een hoop leert hebben. Nou, geef je vrouwtje een groot applaus. En deze meiden hebben het cadeau voor juf Irma. Kom maar, mogen jullie die aan juf Irma geven? Zo, en ook een heel groot applaus voor juf Irma. En hij dik weer hier, maar ze genieten van hun pensioen. Maar dat wil de na juffrouw één ding op het herdrukken. Ja, als met name het onderwijs een groep 1-2 bent, zorg meer naar het bent, wat het band nodig had. En krijg ik de ruimte van je werkjouwer en ik deels van de inspectie om te jaan wat de band nodig had.